Ja, op dit moment hebben we 23 onderzoeksprojecten binnen Wetsers Draaien. En dat wordt enerzijds gefinancierd vanuit Europa. En aan de andere kant brengt Europa de kennis bij elkaar op deze manier. Je merkt als consument natuurlijk niet direct dat jij een product gebruikt of een technologie gebruikt waar watertechnologie aan te pas komt. Iedereen krijgt gewoon normaal drinkwater en kan zijn afvalwater lozen. Maar het proces voorafgaand als het uit de kraan komt en als het je huis verlaat, en in die processen, daar leveren wij heel veel technologie en kennis in. Dat zijn allerlei projecten die te maken hebben met het duurzamer omgaan van water. Dus dat kan zijn bijvoorbeeld heel simpel, in dit soort kastjes kunnen wij zeewater ontzouten. Dat houdt in dat we uit zeewater drinkwater kunnen halen. En tegenwoordig in Nederland hebben we overal drinkwater. Maar in landen waar zoetwater niet voorradig is, kunnen wij op deze manier op een energiezuinigere manier drinkwater uit de zee halen. En daar doen we hier onderzoek naar. Dichter bij huis, bijvoorbeeld een project dat we in Sneek aan het doen zijn, is het behandelen van afvalwater bij het huishouden zelf. Hier behandelen we zwartwater en grijswater. Zwartwater is het toiletwater, grijswater is het andere huishoudelijk afvalwater. En dat zuiveren we hier op een meer duurzamere manier dan dat we dat nu doen. En als huishouden kun je daar energie terugwinnen uit het afvalwater wat je zelf produceert. Nou, en een ander project wat ook dicht op het huishoudelijk afvalwater zit, is bijvoorbeeld urine, elektriciteit opwekken uit urine. Dat doen we in deze onderzoeksopstelling. Daar produceren we kunstmest en elektriciteit uit urine. Hier zie je hem in een kleine opstelling zie je het al staan. Je gaat naar het toilet. In deze reactor wordt kunstmest ontwikkeld. Kunstmestkorreltjes gewoon uit de urine die we opvangen. En in deze cel doen bacteriën het werk. En daar wekken we elektriciteit op, het lampje gaat branden, uit de urine die wij in huis produceren. En die bacteriën doen daar voor ons het werk. En dat zijn simpele processen eigenlijk die wij hier ontwikkelen en proberen uiteindelijk in de markt te zetten. Het is wel goed dat mensen begrijpen wat wij hier doen en dat het ook een nut heeft uiteindelijk, ook voor de mensen zelf. Friesland heeft er in die zin heel veel aan dat de ontwikkelingen en processen hier uitgevonden worden. En dat betekent ook dat we samenwerken met bedrijven die in deze regio zitten, werkgelegenheid bieden aan die bedrijven. En anderzijds kunnen zij uiteindelijk dat proces of product gaan vermarkten dat hier ontwikkeld is. Als Europa er niet was, dan hadden een heel aantal projecten die wij hier binnen Wetsers onderzoeken niet bestaan. Hadden we het netwerk wat we nu hebben internationaal gezien nog niet zo groot gehad als dat het nu is. Dus Europa is voor ons een belangrijke partner die ervoor zorgt dat wij onze kennis samen met andere landen kunnen ontwikkelen. En ook financiële middelen beschikbaar kunnen krijgen om dit onderzoek wat we hier in Leeuwarden uitvoeren ook te kunnen laten plaatsvinden.